It was on a Tuesday when I go for my... Toen ik gegaan voor mijn kind om baba te checken. Goed, toen ik bloed getrek. Toen ik counselor gezien. Toen weet ik af naar HIV. Ik heb me vertellen dat ik HIV positief is. Al mensen zeggen vertellen dat mijn ma. En mijn man is al mensen dat nog geweten. Ik heb de week daarna dat ik naar Kado teruggekomen. En voor hem gezegd dat ik HIV positief is. Ze gaan nog goed bereis? Ja, gaat nog bij je goed. Oké. Dan moet ik het. Alright. When you're diagnosed with HIV/AIDS, then the person you consult with the first time is a healthcare worker, and I think that's where you put your trust first. Ik trust hem te veel, ik weet nu kom niet van mij. Is het dat ik hem gezien heb, ik trust hem. Omdat hij te nice is met de mensen. Dus ik kom ik maar van. Dat was het eerste dat ik hem zei. Nee, het mij bij hem ja. 3 jaar, maar oké, bij gestreden, ja. Maar oh, is het bij hem gegaan. Het bij hem bekleed is gestreden, niet? Ze was het bij hem bekleed. Was het bij hem gegaan en weer gezond gemaakt. Ja, ik zie je dat kom zei ik voor hem. Maar het gaat ook over die feit dat ons die mensen gezond maakt. Nee. Ons is maar niet, hoe kan ik zeggen, tussengangers. Tussen die patiënt en als zieke zelf. As hulle self wat hulle gezond maak. Ons is die voorsiener van die medikasie, maar hulle self op die einde van die dag is nog altyd wat hulle gezond maak. Ons sien hulle net 8 ure van 'n dag. Wat gebeur in die ander ure wat oor is. Dus so hulle, ek voel soos in haar geval, vir die ander 16 ure van die dag wat oor is, sy self verantwoordelikheid geneem. En dit is wat vir haar tot dusver so positief laat lewe. En dat sy nie so diep verval het soos ander pasiënte wat 'n mens ken nie. Ik was niet eindelijk bang voor het te vertellen, maar mensen gaan het klinkt ook zo groot, maar we staan ja onder bij mij. Maar wat weet je, mijn vriend al gezegd dat ik niet. Ik ga het even zien, ik ga het maar voor mezelf ook. Dan zijn we zo bang, ik wil vertellen of haar vertellen voor de een en ze vertellen voor die een. Dat zoek ik niet voor haar vertellen. Dat is dan weer dat ja, je eet wat en je eet dat. Verstaan je nog? Ik heb besloten over vanmiddag zo'n story wat je nou wilt doen. Ja, ik heb besloten, ik heb klaar besloten. Ik ga het doen, ja. Dat je vaak gaan zien ja. Dat je wat de status is. Ja. Okay. Ik ga het maar van haar zien of het als over en dan was. Maar voel je wel vast zien? Ja, ik voel zo. Ik vraag. Ja, ze kan me nog niet zeggen, maar we staan niet. En ze niet weer waren, niet? De hele wereld gaan we in ieder geval daarvan weten. Zoals ze voelt iets is, dan kan ze me iets zien. Ik waren niet. Ik weet, vandaag is niet een makkelijke dag in je leven. Nie. Het gaat niet een makkelijke dag wees. Nie. En voor de hele tijd gaat het niet een makkelijke dag wees. Nee, so, hanteer maar niet al die situaties. Als je voelt dat je kan het niet meer doen, dan kan je komen en met hem zien. Ik kan maandag komen en je weet dat ik zal tijd maken voor jou. En dan zal ons daar aan werken. Nee? Maar ik wil je met baie zeker wees. Je hebt nog 2 ure voormiddag is om te besluiten oor wil ik vir haar sê. Is het nou die regte tijd om vir haar te sê? Ja, ik ga wel haar zien. Het jy vir haar gesê dat jy wil vir haar sien? Nee, ik heb er wel gezegd vir haar zien. So ek dink die situasie is reg. Okay. So as jy tevrede is met dit, gaan ek ook tevrede wees met dit. Nee? Dat is niet mijn auntie, nee? Dat ben je mee. Hallo. Ja. Maar dat is ook bij je mensen, Abani. Bij auntie? Ze zegt dat mijn auntie was zeggen, nee? Dus ook een keer binnen wat praten. Auntie zei dat ik een beetje positief is.
Dat is die mensen. Dat naar me kijkt. Dat is ook niet voor me aan te zeggen. Ik was niet aan te. Ik vind jullie support voor mensen. I like this. Wat sê mevrou dan? Ik kan niks zien, meneer. Dat is wat, kijk, dat is een ziek wat die Heer ons nou toegelaten heeft voor mensen leven. En al wat ze moet doen, ze moet maar net die een wat het heeft, moet ze voor liefde wees. Ze moet om liefde geven en ze moet bij je aandacht geven. Zien, dat is wat ik kan zeggen. Ik zal ten alle tijden zal elkaar bijstaan. Ik zal haar afdrukken voor je. Veel beter nou. Voor mij ben ik me interesseren. Toen waren 3 jaar dat ik nog eerst. Maar nu voel ik niet om dat te praten. Ja.